Rijkswettersteert en de politie vieren op het stuit extra controles uit op het Frieske wetter. Maar patrouilleskippen, vlugge motorboten en een wetterscooter wordt zien dat de recreatievaart hem onder de regels houdt. We willen gewoon dat het vlot en veilig gaat. Rijkswaterstaat heeft ook als item veilig varen. En wij willen graag voorlichten, maar er blijven altijd een aantal mensen die het niet zo nauw nemen met de regels. En daar treden we tegen op en dan gaan we dus verbaliseren. Nee, u moet minimaal 3 kilometer constant aanhouden om hier te mogen verblijven. En als u hier aan het vissen bent, dan bent u. Hè? U moet echt buiten de vaargeul gaan liggen, want anders bent u in overtreding. Er is de oude 2 jaar een soort investeerd in verlichting. En daar ben ik extra controles uitvierd. Vlien hier wie er likwijls nog net een soort verbetering te zien. De hoop is dat het nou stadig gewoon beter wordt. En er is een soort dat op controleerd wordt. Varen zonder vaarbewijs, te snel varen, asociaal vaargedrag, staande sturen zonder zwemvest en het dodemanskoord niet dragen. En je boel voor elkaar houdt, is dat net slim? Nee, ja. En dan weet je dat je het voor elkaar hebt. Ja, je gaat ervoor betalen en je gaat dan weet je dat ze controleren. Dat je er ook bij. Dan pikken ze ook de verkeerde eruit, die stroopie en ja. Dus daar ben je wel blij mee eigenlijk? Ja, prima toch? Moesten ze meer doen. Er is juist er 15 keer per 6 verbaal opmaken. De oertrainingswienen, het net in het bezit hebben van een vaarbewijs, het net dragen van een saneemde deerdemanskoorde en vaar te hut varen. Verder waart er ik nog 35 keer een waarschuwing doen.